dus we beginnen eerst eenstemmig met de hele groep. Daarna stamt groep 1. En voor jou goed is, dat gaat prima. Zeg gewoon lekker laten denken. Ja, moet op de toon denken. Maar als je... Dus gaan we naar het tweede liedje. We blijven dan stil staan. Het is waarschijnlijk applaus. We blijven gewoon staan. We lachen niet. Ja, niet zelf klappen natuurlijk. En dan de kies van onderaf, hè. Op de S. En je ademt al in op de A. Als je hand omhoog gaat, haal je adem. Ja? Nou, dat klinkt dan weer. Twee.